Dan gaan we terug naar het begin. Ik heb hier al een plaatje van Sint-Nicolaas. Het is een bisschop. Hij is dus een katholiek heilige. Vijfde eeuws, uit Myra afkomstig, was hij daar bisschop. En blijkbaar was hij een goeie, want zijn maren verspreidden zich snel tot het zelfs in deze omstreken een beroemdheid was waar je maar al te graag, hoe noem je dat, tussenkomst van verwachtte. Want als je bidt naar een heilige, ja, het moet geen afgoderij worden. Dus je vraagt hem om tussenkomst, zodat God voor jou het goede doet. Even lekker vroom gezegd. Nou, er zijn twee theorieën over de afstamming van al onze Sint- en Piet-gebruiken. De één ga ik het zo dadelijk over hebben, dat is de meer heidense variant. Die eigenlijk kort door de bocht zegt, Sint is Wodan, / Odin. Nou, daar is wat voor te zeggen, maar ook wel wat van af te doen. Die voor andere variant, die werd pas in de jaren 30 wat bekender door een boek van een Duitser geheten Meissen. De heer Meissen had het boek Nikolaus Kult und Nikolaus Brauch in Abendland geschreven. Nikolaus cultus en natuurlijk ook in Duitsland wordt de Sint heel erg gevierd. En hij zegt, nou eigenlijk kijk, zijn al die gebruiken rondom Sint-Nicolaas terug te brengen op zijn heilige legende. Nou, deze hier gaat over de drie scholieren. Heel kort is de legende het volgende. Er zijn drie scholieren die willen naar de universiteit, moeten daar een stukje voor reizen en vragen logies in een herberg. Maar de herbergier denkt, die jongens hebben vast wel wat poen. En die nacht vermoordt hij ze. Ja, niet een klein beetje, maar hartstikke dood. Nee, nog veel erger. Hij snijdt ze in stukken, gooit ze in het pekelvat en daar bewaart hij ze. Misschien wel omdat hij van mensenvlees houdt. Zou heel goed kunnen. Wat hij niet had verwacht, is dat de volgende dag er hoog bezoek bij hem op de stoep staat. Ene Nicolaas. Die wordt natuurlijk met alle egards ontvangen, want hij is een hele belangrijke bisschop. En moet natuurlijk het beste wijn en het beste vlees van het huis krijgen. Maar Nicolaas die wijst naar het vaatje waar die drie jongens in zitten. En hij wijst ernaar en zegt, ik wil wat van dat vlees. Oeps, oei. Ik heb veel beter vlees. Ach, dat tonnetje, dat wilt u niet. Maar Sint heeft op de ton getikt met zijn staf. En doet dat nog een tweede maal. En zelfs een derde maal. Nog steeds weigert de man. Maar als hij dan de ton zegent, springen daar levend en wel de drie scholiertjes weer uit de ton, kruipen daaruit tevoorschijn. En ja, dan komt het verhaal uit. Die man die je smeekt om vergiffenis en ja, in sommige versie is hij die kindervreter of kindermoordenaar van deze oude heilige legende, is de knecht van Sinterklaas geworden. Die komen we later nog tegen. Dus dat is wel heel grappig, hoe zo'n figuur dan later in de folklore opnieuw gebruikt wordt. Maar dit beeld, als je naar oude beelden van Sinterklaas zoekt en oude plaatjes, kom je dit dus heel vaak tegen. De kindertjes die uit de ton tevoorschijn komen, Sint beschikt blijkbaar als een god over leven en dood. Hij maakt zelfs het heilige, het zegenende gebaar over de ton. Nou, kijken of het lukt. Hup. Nou, dat is nog even. De volgende zijn een heleboel. Dit was misschien wel de meest beroemde heilige legende van de Sint. En je snapt al. Ja, het zijn vrome jongetjes. En je snapt al dat zo'n legende heel makkelijk een wortel kan zijn, een oorsprong kan zijn voor het idee van de kinderbisschop. De bisschop die goed is voor de kinderen en die daar dan ook de patroonheilige
van is. Hè? De beschermheilige. De andere beroemde legende rondom de Sint zien we hier. En dat is ook een mooi verhaal. Dus we beginnen een beetje met een aantal verhalen, komt het op neer. Dan zie je hier Sint-Nicolaas, nog jong, heeft nog niet eens een grijze haren, daar een gouden bal door het vensterraam gooien. Er ligt warempel zelfs al een tweede. En de drie jonge dames hebben nog helemaal niks door. Ook papa ligt nog te snurken. Wat gebeurt hier? Ook dit is weer een hele oude legende. Zal het 6e, 7e eeuw zijn, iets dergelijks? Er wordt van de bisschop verteld dat toen hij nog een jongetje was, hij de zoon was van een rijke koopman. Nou, die rijke koopman die zette altijd een centje, een gouden muntje, opzij om de Sint te zorgen dat hij goed terecht kwam. En als je dat maar vaak genoeg en lang genoeg doet, dan wordt dat een flinke zak met geld. En nog een zak. En nog een zak. Maar ja, Sinterklaas, dat was een heilig boontje. Die gaf niet zo om geld. Dus die liet die zakken daar een beetje verstoffen en ging het hoger opzoeken tot hij zelfs de bisschop van Myra werd. Nou, dan heb je het goed gedaan. Maar dat was ook niet voor niets. Hij bekommerde zich om de mensen. En ja, zo iemand met empathie voor de wereld, die kan het soms niet laten om even beter te luisteren als dan plots daar uit iemands huiskamer gegrien en daarna geschreeuw te horen valt. De Sint hoorde dat ergens in de avond stond en legde zijn oor te luisteren en hoorde daar een aantal dingen. Ja, daar gingen zijn oren behoorlijk van klapperen. Want vader was aan boord naar zijn drie dochters. Ah! Kinderen, wat maakt het toch uit? Jullie zijn in de goede leeftijd ervoor. Word toch lekker prostituee. Oh, vader, we zijn inderdaad jong, nog ongetrouwd. Maar dat is oneer voor onszelf en oneer voor de familie. Hoe kunt u dat toch zeggen? Ja, de vader zet het door. Ah joh, maakt het uit, hè? Lekker liggend word je rijk. Je hoeft nauwelijks wat te doen. Alleen maar hoppatee. Hey, wat wil je anders? We zijn bankroet. Als jullie niet wat doen, dan kunnen we ons huis wel nu verlaten. Want de schuldeisers staan morgen op de stoep. Ja, opnieuw gehuil, geschreeuw. De dames in kwestie waren het er zeker niet mee eens. Opnieuw. Maar, hoe kun je ons dit aandoen? Maar, we zijn nog zo jong en onbezoedeld. We willen graag maagd blijven. En ondertussen pinkte de heilige een traantje weg, terwijl hij dat allemaal aan moest horen. En natuurlijk gluurde hij ook even naar binnen en zag wel wat voor mooie meiden het waren. Dus dat deed hem veel. Zijn hart brak zo ongeveer. En op dat moment bedacht hij, hey, wacht eens even. Ik heb dan nog wat liggen. Hey, drie zakken goud. Blijkbaar zijn dat in de legende een soort van oranje gouden appeltjes geworden. Het zou zomaar kunnen dat onze appeltjes van oranje daar ook van afstammen. Weten we niet zeker. Maar hij had een ingeving en dacht, nou, komt dat geld ook nog goed terecht. En in het midden van de nacht gooide hij stiekem zo'n zakje met goud door het vensterraam naar binnen. Nou, je kan je voorstellen wat een consternatie dat de volgende dag teweeg bracht. Vreugde alom, want de eerste jonge dame kon uitgehuwelijkd worden. Yes! Een bruidschat, ja, dat is nodig, want anders kom je niet aan een goede partij, een andere rijke koopman. Nou, vader was helemaal blij. Kind werd niks gevraagd, maar beter dan in de prostitutie, zal je maar denken. Ja, als je dan maar eenmaal aan de slag bent met goed gul gouden munten door een kamer heen knikkeren, ja, dan hou je niet zomaar op. Dus ook de tweede moest aan de man komen. En ook daar werd een zak met goud voor naar binnen gedenderd. En daarna dacht die koopman, dan ben ik toch wel heel benieuwd. Wie is toch die gulle anonieme gever? En hij ging op wacht staan. Want hij wist, die derde komt natuurlijk ook nog wel aan de man. En hij wacht, en hij wacht. En eindelijk op een nacht wist hij de Sint te betrappen. Hij ging er achteraan, zag daar aan zijn mijter en zijn tabberd wat of wie het was. En ja, Sint ging nog naar hem en zei van ja,
ja, joh, ik blijf liever anoniem. Je weet, ik ben bescheiden. En ik wist wel dat je het niet zou aannemen als ik het zomaar aan je zou proberen te geven. Dus ik heb het maar stiekem gedaan. Maar mondje dicht, hè? Ja, hou je mond maar. Als je zoiets is gebeurd. Hij kon het niet. En zo is het dus uiteindelijk bij iedereen in Myra en in de wijde omstreken terechtgekomen dat de Sint 3 gouden zakken door het vensterraam had gegooid om 3 jonge dames aan de man te helpen. Nou, prachtige oude legende. En opnieuw, ja, daar heb je eigenlijk weinig heidens voor over om daar een aantal Sint-gebruiken aan te koppelen. Hè? Het gooien van cadeaus naar binnen of eventueel pepernoot of ander spul. Misschien wel appeltjes van oranje. Nou gaat het hier dan niet om kinderen. Maar de Sint staat ook bekend als patroon van de ongehuwde vrouwen. En patroon van de prostituees. Dus het kon op beide kanten op. In dit geval ging het dus niet van de ongetrouwde vrouwen die aan de man kwamen. En dat heeft hij dus waarschijnlijk te danken aan deze heilige legende. Logisch. Vruchtbaarheid en Sint horen ook bij elkaar. Sint is de goedheilig man. Goedheilig man betekent heilig man, waar heilig het huwelijk is. Hij is de huwelijksman, oftewel de huwelijksmakelaar. Hij heeft iets met de liefde. Vandaar dat sommige snoepjes en lekkernijen ook in de vorm van een hart zijn. Allemaal vanwege dit verhaal, waarschijnlijk. De derde plaatje is wat minder bekend waarschijnlijk. Yes. Nou, dit is dus ook best wel leuk. Een vliegende Sint. Zie je hem? Daar zwevend in de lucht. Hij helpt een andere heilige legende gaat dus over dat hij een zeelieden helpt die daar in nood zijn op hun schip. Ik geloof door de storm te laten luwen. Nou, hij is natuurlijk ook patroon van de zeelieden. De eerste legende die over hem wordt verteld heet de Stratolaten-legende en gaat over dat hij in een droom verschijnt aan de keizer om hem te waarschuwen dat hij bijna een verkeerd vonnis zal vellen over 3 generaals van hem en dat hij die anders had geëxecuteerd terwijl ze onschuldig waren. Nou, in dat verhaal en in dit verhaal kan je beide zien dat hij op verschillende plekken tegelijkertijd kan zijn. Hij kan vliegen, hij kan verschijnen op een andere plek en tegelijkertijd thuis zijn. En ook dat is natuurlijk een duidelijk aspect van de Sint, die over de daken met zijn paard kan vliegen van de ene naar de andere en overal maar cadeaus kan brengen, op verschillende plekken kan zijn wat normaal bekeken onmogelijk is. Dus eigenlijk heeft die Meissen best wel gelijk met zijn verhaal van, joh, je hebt niet allemaal vruchtbaarheids- of heidense verklaringen nodig. Alleen al uit de christelijke heilige legendes heb je een heleboel van de gebruiken al bij elkaar. Maar goed, het kan toch zijn dat dit maar de helft van het verhaal is en dat er ook heel veel te halen valt uit de meer heidense verklaringen. Gaan we eens even kijken. Nou, deze man hebben jullie vast wel eens van gehoord. Mr. Odin. Wodan in het zuiden van, zeg maar, Scandinavië is het Odin, Duitsland, de Duitse, Germaanse streken is het Wodan. Hij heeft wel iets van de Sint, of beter gezegd de Sint van Wodan. Wat zijn de vergelijkingen die getrokken werden, vooral in de 19e eeuw, had dat enorm opgang om te zeggen, ja, ze hebben beide een paard wat kan vliegen. Weet je, zo'n dode paard eigenlijk ook, een schimmel. Waarbij een schimmel een eufemistisch woord is voor een wit paard. Waarom zeg je niet gewoon wit? Ja, omdat het een dode paard is en daar moet je een beetje voorzichtig mee zijn. Hij is van de wijsheid en het dichten. Hij heeft de runen ontdekt en daarmee lijkt het ook wel wat op al dat kreupelrijm en stafrijm van de Sint. Hij is de Jölnir. Hij heeft heel veel bijnamen, hè? Onze Odin. Jölnir is er eentje van. Hij is de heer van de Juni, de kersttijd. En ook al is de Sinterklaastijd iets vroeger, waarschijnlijk heeft
ook de Sint te maken met midwinterfeesten, de tijd dat de zon op zijn allerlaagste punt is. Hij is ook de grimnier, de grimmige, waarbij de grimas het masker is, de gemaskerde. Ja, ook in de Sinterklaasmaskerades kom je maskers heel veel tegen. En hij is de harbard. Hij is degene met de grijze baard. Nou, dat is allemaal prachtig en allemaal leuk, maar het is allemaal indirecte bewijsvoering. Er zijn geen bijna, misschien eentje, directe linkjes te leggen tussen deze figuur uit de Germaanse of de heidense mythologie en Sinterklaas. Toch wordt dat tig keer genoemd, ook in moderne boeken wordt het nog steeds gezegd van, oh ja, die Sint, dat is eigenlijk gewoon een moderne variant van Wodan of Odin. Is dus nogal wat op van af te halen. En soms worden er ook boude beweringen gemaakt over, ja, er staat in oude gedichten dat hij een zwarte knecht zou hebben en die heette, hoe heette die ook alweer? Er worden in ieder geval wat van die boude beweringen op internet gedaan. Geloof het niet, ga zelf op zoek naar de bronnen. En je komt geen directe connecties tegen. Of toch? Nou, misschien toch eentje. De Wilde Jacht. Dit is een 19e eeuw schilderij van de Wilde Jacht. De beroemde is deze. Dat is van een Noors schilder. Ik ben even de naam kwijt. Maar prachtig natuurlijk. Wat hebben de Wilde Jacht en Sinterklaas met elkaar te maken? Nou, beide Odin en Sinterklaas worden beide wel gezien als aanvoerders van de Wilde Jacht. Eén of twee keer genoemd, niet vaak. En dat is een geestenleger, een leger van doden, die dan in de midwintertijd door de lucht heen raast. Nou, daar zitten wel wat dingen bij die je kan koppelen aan Sint gebruiken. Want ja, ook hij raast door de lucht, soms in de gevolg van ja, één of meerdere pieten. Gezeten op paarden, net zoals hier. Of wellicht andere vreemde wezens. En die wildjacht is soms angstaanjagend, maar soms ook zegenend. Brengt zegening, voorspoed voor je land. Dus het hoeft niet alleen maar slecht te zijn, zo'n jacht die voorbij raast. En ook deze hoort natuurlijk bij de midwintertijd. De Joeltijd. Die Wilde Jacht heeft een aanvoerder. En dat is wel apart. De aanvoerder heeft de naam Herla of Hellekijn. En zijn leger heet de Mesnidelijke, het leger van Hellekijn. Nou, wat is Hellekijn? Waarschijnlijk komt Hellekijn van Hergele, wat schreeuwen. Lawaai maken betekent. Opnieuw dat schreeuwen en lawaai maken. Nou, ook de Nicolaas Maskerades, als ze buiten zijn, worden vaak met heel wat lawaai vergezeld. Er moet geraasd worden, er moet geschreeuwd worden, met kettingen gerammeld, geslagen, met zwepen soms wel. Dus lawaai hoort bij beide optochten. En Herlee of Harilo, die aanvoerder van de Wilde Jacht, kan ook duiden op de kleine duivel, de Hellekijn, de koning van de hel, Hellekijn, de koning van de hel, de heer der doden, die vaak dus ook wel wordt gezien als de duivel, want ook die heerst over de onderwereld. Nou, dat heb ik nog niet zo uitgebreid besproken, maar ook Nicolaas is zo'n heer der doden. Hij is de bisschop en de bisschop zit op het katheder. En katheder is de stoel van de doden. Hij heerst over de doden. Hij is de bisschop die in een aantal van zijn heilige legenden ook mensen uit de dood kan doen opstaan. Die ook de duivel kan ketenen, want duivel en dood worden vaak aan elkaar gekoppeld. Hij zou de duivel in zijn dienst hebben zelf. Zijn knecht is het geworden. Nou ja, dat zien we nu dus helemaal terug. Maar in de middeleeuwen was dat ook al het geval.
Nu moet ik nog even terug naar het christelijke stukje. Want dat werd gedaan in de kathedraalscholen. Oftewel, in de oudste vorm van scholen die we hebben. En daar werd zo'n scholiertje, als diegene die dus ook uit dat tonnetje vandaan haalde, werd dan eens in het jaar, werd daar eentje uitgekozen als bisschop. Hij was een scholierenbisschop. Dat gebeurde of met onnozele kinderen, 28 december, of met het feest van Sint-Nicolaas op 6 december. Eén van die kindjes mocht de bisschop zijn. Dat vonden ze natuurlijk prachtig. En het leuke was ook nog, hij kreeg een gevolg. En dat gevolg bestond in die tijd vaak uit duivels. Die zwarte pieten, die kunnen heel goed ooit geesten of duivels zijn geweest. Waarbij je als het ware in de chronologie moet denken van het begon met donkere geesten. Die donkere geesten worden verduiveld door de kerk. Dan worden het dus duivels. En uiteindelijk worden die duivels weer, zwarte pieten, onschuldig gemaakt. Maar er is zekerheid dat het niet bij een christelijk gebruik bleef. Die scholierenbisschop, dat verdween uiteindelijk weer. Maar de maskerades, waarbij er nog steeds een bisschop optrad met een heel gevolg van duivels, ja, die bleven wel. En het bleef dus een nachtelijk bezoek. Een geheim, mysterieus bezoek van die gullegever, die vaak niet eens lijfelijk aanwezig hoefde te zijn. Die Sinterklaas hoefde ze alleen maar te zeggen van ja, Sinterklaas is geweest. En dan zat de sok vol met lekkers. Dat is ook wel een heel oud gebruik, wat al bekend is uit de 14e en de 15e eeuw. Zowel in Nederland als in Duitsland. De wilde jacht heeft hier dus ook weer mee te maken. Hellekijn, had ik het al over. En dat woord her, wat her, wat leger betekent, is zo oud. Dan kan je zelfs naar de Romeinse tijd gaan, want Tacitus heeft het al over een dodenleger van de Hari. En de Hari, zit weer dat her in, dat H-A-R of H-E-R, was een Germaanse stam, waarschijnlijk een Germaanse krijgersbende, die bij voorkeur 's nachts ten aanval trok en daarbij in een zwart gewaad met een zwart gemaakt gezicht ten strijde trok. Ze schrokken zich het lep, Lazarus, die Romeinen. Wisten niet wat ze ermee moesten. Die Hari hebben indruk gemaakt. Zo oud kan dat gebruik al zijn om je dus zwart te maken. Zwart voor de strijd, maar zwart natuurlijk ook voor de maskerade, voor het ritueel. Rabiomers niet meer. Romeinen. Ja, die Romeinen of die Germanen. Wie zijn het raar? Ja, dat is de vraag. Inderdaad. Eens kijken of we nog een leuk plaatje erbij hebben. Ah. Nou, op die wilde jacht komen we later nog eventjes terug. Maar die katholieke tijd laten we even achter ons. Want Nederland werd vanaf ongeveer 1580 protestants. En om nou in een protestantsland met een bisschop aan te komen, nee, dat kan niet. Toch was Sint te populair. Ze konden hem niet kwijtraken. En zo kwam het dat hij als het ware ondergronds ging. En er zijn dus in die periode vanaf de 16e en de 17e en de 18e eeuw schilderijen bekend, zoals deze van Dussart, waarin wel het Sinterklaas wordt gevierd en ze liedje zingen bij de schoorsteen en een jongetje heel enthousiast is over al het lekkers wat hij heeft gekregen. Maar Sint is, waar is hij? Nou, hij wordt alleen maar genoemd van ja, dit hebben jullie van de Sint gekregen. Hij komt niet meer lijfelijk tevoorschijn. Nou, de beroemdste hangt in het Rijksmuseum van Jan Steen. Sinterklaasavond. Kindje is heel blij, want die was lief. Hij was stout. Hij houdt. En hij heeft waarschijnlijk. Ik dacht zelfs dat als je dit heel goed ergens ziet, dat je ergens nog een roem in de schoen ziet of iets dergelijks. Maar er is alweer iemand die wenkt van nou jongen, kom jij maar bij mij, want het komt wel goed. Ik heb ook toch nog wel wat lekkers voor jou. Oh ja, daar, die duistere dame daar. Dus het komt allemaal goed.
Sint duikt onder, maar ook weer niet helemaal. Want er zijn in ieder geval vanaf de 17e eeuw toch wel weer wat bronnen waarin ze het hebben over een lijfelijke Sinterklaas. Alleen ze weten niet precies hoe ze hem moeten vormen. Het is lastig hoe je nou die Sint nou neer moet zetten zonder dat het katholiek wordt. Daar zitten ze mee te hanessen. Nou, dit is een heel interessant schilderij van een Nederlander met een wat vreemde Franse naam, Naiveux, uit 1703. En dan zie je dus die Sint. Ik hoop dat je het een beetje goed kan zien. Of in ieder geval, hij lijkt wel een kerstman. Hij heeft een beetje een slappe mantel met een rode afhangende muts. Maar hij deelt ook weer lekkers uit en dreigt Warempel om te slaan met de roe. Maar ja, die kinderen zitten ook behoorlijk te vechten. Dus misschien heeft hij wel gelijk. Kijk of ik het ietsje scherper kon krijgen dan niet echt, hè? Ja, zo moet het toch echt zijn. Wat grappig is, dit is misschien wel een van de allereerste afbeeldingen van een zwart Pietje. Het Pieterpak, een beetje een donker gezicht. 1703, de koud. Maar in gezelschap van wat uitgebreide, grotere harlekijns. En dat is grappig. Want de harlekijn is de opvolger van Hellekijn, de opvolger van de leider van de wilde jacht dus. Die vinden we hier, maar die vinden we ook op het volgende plaatje. Als de Sint zelf. Nou ja, Sint als harlekijn, wat moet ik hier nou mee? Toch is het niet een vloek, een eenmalig ding, want ik kwam hem ook tegen in een oude tekst. En daar staat dan in een gedicht uit 1717, een Amsterdammer kwam gekleed als harlekien in schijn van Sinterklaas en deelde aan hun leden. Nou, dit is één regel uit een veel groter gedicht, maar opnieuw Sint als harlekijn. Maar ja, als die Sint en dat gebruik in een lange, lange traditie staat die teruggaat naar de wilde jacht en andere oude heidense gebruiken, dan is het kiezen van een harlekijn misschien zo gek nog niet. In diezelfde periode zie je hem meestal dus niet als bisschop, want dat ging niet. Maar hoe je hem wel ziet is helemaal apart. De eerste keer dat ik hem zag dacht ik echt van, dat is gek. Maar hij heette nog wel nog steeds Sint-Niklaas. Sint-Nicolaas. Soms Sinterklaas, ja klopt, Sinterklaas wordt gebruikt. Maar wat ook gebruikt wordt, kijk of dat... Nou, even nog een harlekijn. Harlekijn is extra interessant, want heeft een zwart masker. Soms zelfs een zwart gemaakt gezicht in hele oude varianten. Wat dus ook een hele interessante verwarring oplevert, want Sint is toch niet zwart? Alwel. Alwel. Hier zien wij een figuur uit 1900 in Nederland in de Veluwe getekend van een zwarte Sinterklaas. Zwarte Sinterklaas. Zo werd hij genoemd. In heel veel bronnen vanaf mid-18e eeuw. Tot als op zijn laatst zo genoemd in 1940 geloof ik zelfs nog. Met een keten. Met een ketting zoals je ook bij Zwarte Piet zou verwachten. Een soort van roe of bezem. Klokjes. Ja, bebaard, dat dan weer wel. Een hele andere figuur dan wat wij Sint-Nicolaas zouden noemen. Maar ja, de bisschop dat werd toch nog niet gewaardeerd in protestantse streken. En die figuur, die duivel, kon ook misschien weer niet helemaal. In ieder geval, het werd een amalgaam. Het werd een combi van beiden. Hij was als het ware de good guy en de bad guy. De witte en de zwarte in één. Heel apart. Nou, daar heb ik wat leuke aantekeningen over. Allereerste keer komt de zwarte Sinterklaas al voor in 1748. En dan wordt er gezegd, zwarte Sinterklaas, die reed met zijn ros op stelten. Ros op stelten? Nou, misschien kwam hij de boel op stelten zetten. Dat zou kunnen, want het wordt met zo'n zwarte Klaas meestal een beestenbende.
Nou, dat blijkt al wat meer uit het volgende stukje uit 1752. We gaan met de tijd een beetje mee. O mannen, wat hadden wij op Sinterklaas een pret. Het was een klucht om te zien hoe bang mijn jongens waren. Ah, ik moet er nog om lachen als ik erom denk. Mijn wijf zelf, schoon zij van de vonk wist, zou wel eens in een hoek gekropen zijn. Zo had ik me toegetakeld. Met lappen en vodden van allerhande kleuren. Mijn bakkers had ik zwart gemaakt. En ik rammelde zo verschrikkelijk met de ketting dat het huis ervan daverde. Met een holle stem vroeg ik of er ook stoute jongens waren. Dat ik Sinterklaas was, die nu reed om naar jongens te zoeken. Die niet wilden leren, maar die voor zoete kinderen appelen, noten, kastanjes en Sinterklaasgoed had. De kinderen kropen in een hoek. Dat had ik ook gedaan als zo'n figuur aan mijn deur had gestaan. Een bijzonder Sinterklaasbezoek. Toch een beetje zoals je traditie inderdaad, van God zijn er nog stoute kinderen. Ja, ja. Ja, dat van zijn er nog stoute kinderen, dat hoor je al dus vanaf de 18e eeuw en doen ze zelf nu nog. Dat gaat maar door, maar ja, nu zie je geen Sinterklaas met een zwarte bakkers en met rammelende kettingen. Hij wordt wel wat enger dan wij tegenwoordig gewend zijn. Je nou, hebt het toch over dat die ketting dat wat zo vanzelfsprekend is, maar ik zou niet weten waarom. Tot aan de jaren 50 waren zwarte pieten met name, ja daarvoor dus die zwarte klazen, ja. Met kettingen heel gebruikelijk. Vind je op allerhande afbeeldingen terug. Wat is nou er aan de hand met die ketting? Twee uitleggen. Ten eerste, de duivel die geketend wordt. Hè? De duivel is door de Sint overmand en wordt dan aan de ketting, wordt dan eens een knecht. Ten tweede, het idee van de Piet of zelfs misschien wel de Sint als een geestwezen. Denk aan het verhaal van de Christmas Carol, Scrooge. Als je dan de geesten getoond wordt, zoals Marlowe, die is helemaal vast met kettingen. Het zijn zware kettingen, want die houden hem vast aan de materie. Het zijn als het ware de dolende geesten. De geesten die nog niet een plekje weten in hemel of hel, die zitten vast aan de materie, met kettingen gebonden. Kan je een beetje weer denken aan de Halloween-lezing. Ja. Dus inderdaad, vandaar een ketting. Duivel of geest, er hoort een ketting bij. En vaak ook een roep en een zak. En ook dat zijn best wel hele oude elementen die je die hele periode terug blijft vinden. De roe is ook een 2-in-1. Want je slaapt met de roe, maar waarom sla je? Twee redenen. Ter bestraffing natuurlijk van de stoute kinderen. Maar slaan brengt ook vruchtbaarheid. Slaan op de grond brengt vruchtbaarheid van de grond. Daarmee schud je de levensgeesten, de levenskrachten wakker. En je schudt dus eigenlijk ook de levenskrachten wakker in het bestrafte kind. Of, en daar wordt hij nog duidelijker en dan komt het vruchtbaarheidsaspect ook nog duidelijker naar voren. De Sinterklaasmaskerades, waarin die zwarte mannen of die woeste kerels buiten aan het woeden en tieren zijn, die gaan vaak op zoek naar een leuke jonge meid. En daar gaan ze achteraan en die wordt even flink gerost op de billen. Ja, dat is eigenlijk vruchtbaarheidssymboliek. Je slaat om die, nou dat is in feite de bekkenkom, om die vruchtbaar te maken. Ja, vruchtbaarheidssymboliek is niet altijd voor ons even prettig. Maar dit, dat slaan van juiste meiden op de billen, wordt tot op de dag van vandaag gedaan door Krampus in Oostenrijk. Maar zelfs op het Duitse waddeneiland Borkum. Door hun variant van Zwarte Piet / Krampus. Dus is hoe gek wij dat nu misschien vinden, van ja dat doe je toch niet, dat is vrouwenvriendelijk. Daar vinden die meiden het geweldig. Niet in de zin van opwindend of zo, maar het hoort bij het feest. Het is spanning, het is sensatie, de chase. Ja. Nou, die jongens vinden het wel helemaal geweldig, dus iedereen blij. Ik heb nog een leuke andere anekdote, citaten. In 1871. Gingen te Amsterdam de zwarte klazen rond. Onder groot rumoer en met schoorsteenkettingen een afgrijzelijke muziek op de straat keien makende. Ze gingen op de deuren en de vensters bonzen
En dan riepen ze met een bulle bakstem: zijn er ook kwaaie kinderen? Heb je het weer? Precies hetzelfde ding. En de laatste overzwarte Klaassen is rond 1940 uit de Neder-Betuwe. Nou, deel van de Betuwe dus. Waar ze nog vreemd toegetakelde jongens hadden die rondzwalkten en als zwarte Klaassen met een rommelpot van hoeve tot hoeve trokken. Zo oud is het gebruik en betekent dat waarschijnlijk hele oude mensen zich dit soort dingen nog zouden kunnen herinneren. Zwarte Klaassen, toen ik dat voor het eerst hoorde, dacht ik echt van wat te... Nou ja. Maar het bestaat dus. Dit is nog een andere zwarte Klaas. En het is ook zo lekker amateuristisch. Ik heb geen staf, dus ik pak de bezem. Dit is misschien ook gewoon een tasje die ze toevallig uit de rommelhok heeft gehaald. Het is trouwens niet eens een man. Het is tante Bets. Dit is een tante die zich even lekker zwart heeft gemaakt en een nep baard om heeft gedaan. Maar de kinderen, ze vreten het. Ze geloven het. En gaan er helemaal in mee. Deze vindt het nog niet eng ook. Dit is de Groningse boeren Sinterklaas. Misschien een beetje roetig gemaakt, maar niet helemaal duidelijk te zien. Je slaat gewoon een laken om je heen. Vaak gebeurde dat gewoon stomweg een wit laken. Want je was niet zo rijp. Je had niet allemaal paraphernalia om je mee te versieren. Doe er maar gewoon een wit laken om. Net baard van watten van mijn paard, oude hoed en hoppa, jij bent Sinterklaas. Zo simpel kan het zijn. Ook dit is nog van de 20ste eeuw. Dit is ook nog een Nederlandse. En ik dacht ook zo eind 19e eeuw deze illustratie. En hier zie je dus dat de Sint ook vermomd kan zijn door middel van een mondbakkers. Een masker. Maskers kom je in die periode nog een heleboel tegen in plaats van dus van een nepbaard of zwart schilder. Want achter het masker ben je ook vermomd, heeft ook niemand door wie je bent. En dat is best wel essentieel voor de Nicolaas maskerades. Je moet niet herkend worden, want dan kom je pas echt in je rol. Dan valt er iets van je weg en ben je niet meer dat individu, maar ben je iets anders, van een andere wereld geworden. Zie, midwintergebruiken zijn net als met de Halloween scharnierpunten waarin je de grenzen tussen deze en de andere wereld heel dun zijn en je dus contact kan maken met die geestenwereld. Hoe maak je contact met de geestenwereld? Nou, door je ego, je identiteit even op te geven. En dan ga je in het pak, in het mondbakkers, het masker, of je gewoon simpelweg zwart maken en je bent plots iets anders geworden. Een donkere geest die een beetje spannend is, maar ook wel weer grappig, die ondeugende dingen mag doen, die zomaar iemand mag voor de billen tikken, of die mag keilen met noten, of in dit geval iemand even bestraffend toespreken, maar hey, ben jij stout geweest? De masker is een oud woord voor geest. Masca, het oude Latijnse masca, betekent geest. Spook. Zo simpel ben jij spook. Nou, er zijn dus wel meerdere voorbeelden van. Deze vind ik ook erg mooi. Nee, blijf nou alsjeblieft op plek. Nee, helaas. Ja, ik heb er geen zin in. Oh, vandaar dat ik een beetje hangen. Ja, nou dan ga ik die nog even terug. Gele knopje. Ja. En nu weer een pauze. Slim. Nee. Te laat. Helaas. Ik denk dat je batterij misschien een beetje. Oh, dat hoop ik niet. Misschien wel, want ik krijg hem nu even niet zo ver. Oh nee, dat komt omdat ik hem al te veel heb ingedrukt. Eén poging hoor. En pauze. Daar zien we hem. Wat een kop, hè? Ja, dat is natuurlijk niet heel echt. De roe, de ketting, zit er allemaal. Maar toch blije kindjes, want Sint is er met cadeaus bij de schoorsteen.
ook vaker gezegd, de schoorsteen, een verbinding met de andere wereld. Een kanaal waar de geesten doorheen kunnen gaan om naar de andere kant te gaan of juist in onze wereld te komen. Een kanaal waar de vruchtbaarheid als het ware ook bij ons kan komen, waar de energie doorheen kan stromen. Als mensen iets doen met meditatie, weten ze misschien wel dat je in een visualisatie je de energie van boven of beneden kan halen. Nou, dit is eigenlijk een symbolische variant ervan. Via de haard breng je de cadeaus naar de kinderen. Breng je daarmee eigenlijk ook zegen en vruchtbaarheid voor het volgende jaar. Maar dat is niet zonder gevaar, want dat moment is een moment van... Hoe is het geweest in het vorige jaar? Wieken en wegen. Was je goed of was je slecht? Wie stout is, krijgt een roe. Wie zoet is, krijgt lekkers. Nou, die krijgen lekkers, maar die krijgt wat anders. En dat is eigenlijk de oude consequentie van... Noem het maar... Hoe makkelijk kunnen de cadeaus door jouw schoorsteen heen? Zitten daar allemaal obstructies, belemmeringen? Wil het stromen of niet? Zit er allemaal roet in de weg? Dan komen er niet zoveel cadeaus. Dan krijg je voornamelijk pek. Oftewel pech. En dan word je zo'n pechvogeltje. Zo'n jongen die, waar alles een beetje tegen de stroom ingaat. Waarbij het roestig en knellend gaat. Maar ja, als de schoorsteen goed schoon is, de schoorsteenveger is geweest... Sinterklaas is trouwens ook patroonheilige van de schoorsteenvegers, natuurlijk. Dan gaat het van een leien dakje, dan gaat die energie wel stromen en komen bij jou terecht in de vorm van cadeautjes. En als je al wat ouder bent, in de vorm van vruchtbaarheid, misschien zelfs wel een kindje van Sinterklaas. Van Sinterklaas? Ja, die jonge oude heer, die lijkt dan misschien zo van, nou die kan vast niet meer presteren, maar hij is niet voor niet zo vaak gekoppeld aan vruchtbaarheid. Dus men had inderdaad vroeger een gevleugeld gezegde van, nou het zou wel eens het kindje van Sinterklaas zijn, als iemand zwanger was, maar het was niet helemaal helder van wie het kind, welke jongen of man daarbij hoorde. Want ja... het begon natuurlijk hartstikke leuk met een beetje rondlopen in een masker of vermomming. Maar als de nacht vorderde en er weer een borreltje bij weer een deur was genuttigd, want bij elke deur stond er meestal een borrel voor de Sint en zijn gevolg klaar, hè? Ja, daarna word je wat vrijpostiger en dan hoeft maar één meidje toe te happen. Kindje van Sinterklaas. Vruchtbaarheid alom. Kan ook op een wat lievere manier dan zo, want wat ze ook... Moet ik al stoppen? Nee, je moet je 5 minuten. Vijf minuten, yes. Dan koffie doen. Ja, oh. Is dat het? Ja, doen we 5 minuten en dan krijg je jouw koffiepauze. kindje van Sinterklaas, ja. Maar ook aan jouw vrijer, aan jouw geliefde... Een speculaaspop geven in de vorm van Sinterklaas en daarmee laten zien dat je hem of haar toch wel heel erg leuk vindt. Want dat hoort bij Sinterklaas. Ja, dus het is best wel heel veel eigenlijk wat er allemaal aan gekoppeld zit. Hier weer een zwarte knecht met een masker en hoorntjes. Deze is helaas even niet Nederlands, maar ook in Nederland komen de hoorntjes wel degelijk voor. Daar heb ik wel voorbeelden van. Het masker. Duits plaatje. Maar laat wel weer zien hoe nasty zo'n figuur kan zijn. Sinterklaas is er, maar die andere... Oh man, je zal hem maar tegenkomen. Je schrikt je wel eens. En zo kan het ook. Juist als een soort van wilde, woeste kerel direct uit het woud met huiden en met... bont en een grote baard. Nou, we gaan weer een mooie citaat doen. Deze is uit 1796. Om te laten zien dat die vorm waarin Sinterklaas komt verschillend kan zijn. Het kan dus met een zwart gezicht zijn. Je hebt ook nog de oorspronkelijke bisschop. Nou hebben we deze. Eens bracht ik met mijn zuster naar oudere gewoonte op een Sint-Niklaasavond een schotel bij ons grootmoeder. Wat gebeurt?
Nauwelijks waren wij in de woonkelder gezeten, of daar werd een geraas als van iemand welke zeer zwaar stapt boven in het voorhuis gehoord. Dat geraas naderde meer en meer. Daar kwam iets met een gerinkel als van ijzeren ketenen en een angstig gebrom de trappen afstommelen. Nog heden ril ik ervan. Eindelijk, we alle zagen verwonderd naar de deur en nu trad er iets in. Dat meer de gedaante had van een monsterdier dan van een mens. Het spook had een koehuid omgeslagen, zodat de horenen vlak boven het gezicht kwamen. Dat achter een ijselijk scherp bisschop, vaagwoord, of mombakkes, dat is duidelijker, eigenlijk dus een bizar masker. He, dat bedoelt hij, achter een mombakkes verborgen was en de staar kronkelde achteraan. Het geklos van de zware houten klompen, gevoegd bij het gerinkel der ketenen, alles saamgenomen, gaf zulk een vreselijk geraas en aanzien als ik voor of na nimmer weer gezien heb. Horen en zien verging ons allen. Het ondier ging langs de muur het vertrek rond, trad toen bij de tafel in het licht en vroeg met een holle stem: zijn er hier ook stoute kinderen? Heb je ze weer? Nou, dat is wel een mooie afsluiter, lijkt mij, deze heftige binnenkomst van zo'n wezen met hoorns en een zwarte kop en een masker en kettingen en hij brult het uit. Nou, je zal het als kind maar meemaken en het lijkt me eigenlijk niet gezond. Dat scherp bisschop is trouwens wel grappig als een woord voor een masker, want het laat zien hoe sterk die connotatie tussen Sint en maskers is, want scherp bisschop als masker betekent de grijze bisschop. Scherp bisschop. Dus het idee om gemaskerd te gaan is eigenlijk voor sommigen synoniem met Sinterklaas gaan. Dus dat is wel apart. Nou, nu zie je in ieder geval dat Sint in heel veel soorten en maten tevoorschijn komt. Ik denk dat ik twee plaatjes of zo verder en dat ik dan inderdaad pauze doe. Dit is nog even zo'n wilde man die dan ook het kind in de kou stopt. Ja, ik had het over de roe, de ketting. En de derde die altijd bij de Sint hoort is de zak. Mee in de zak. Hier wordt hij in een kous gestopt, het is al wat meer de Amerikaanse variant. Maar in de zak is eigenlijk meegevoerd worden door de duivel naar de onderwereld. Naar de geestenwereld, kan je ook zeggen. Dus vanuit een christelijk beeld is dat een plek van marteling, pijniging. Maar vanuit een heidens beeld is het eigenlijk gewoon die omgekeerde andere wereld waar we allemaal belanden, of je nou goed was of slecht, zonder marteling, maar gewoon de wereld van de doden. Nou ja, en in hun geval kwamen ze waarschijnlijk ook nog wel weer terug. Moet je het eerder zien als een vorm van inwijding. Je maakt iets mee, maar hier gaan we het na de pauze verder over hebben.